Goedemiddag en welkom in Voerendaal, waar vandaag de tweede editie van Wijnrestaurant op het Land feestelijk geopend zal worden. In Maastricht mocht het dit jaar niet en jullie dachten nou ja, wij laten ons niet uit het veld slaan. Klopt, ja. Wij wilden toch dit evenement iedereen mee kennis laten maken, omdat het vorig jaar zo'n mooi succes was. En toen zijn Roy en ik, mijn compagnon, dus gaan toeren in het Zuid-Limburgse. Ik doe al heel lang met Stan Beurskunst wijnen maken. Paas van Aline, Cuvée Meusmy en Cuvée Patrick. Dat zijn de 3 wijnen die wij samen gemaakt hebben met Stan. En toen dacht ik, hoe mooi zou het zijn om in een wijngaard van Stan dit nieuwe evenement neer te zetten. Het is een fantastische beleving. Vorig jaar stonden we aan de voet van de Wijnbergen en nu staan we er middenin. Ik denk echt, vorig jaar begonnen we met 2.500 gasten die al gereserveerd hadden, die erbij wilden zijn. Nu zijn we met het dubbele gestart. En ik denk van ja, dit is eigenlijk al voordat we open zijn al een succes. Dan, ik kan me voorstellen dat het er hier normaal iets anders aan toe gaat op de wijngaard in Voerendaal. Nou ja, hoe bedoel je? Ik kan er nou meer van genieten, moet ik zeggen. Dus ja, we zitten natuurlijk precies, kijken we eigenlijk overal eens heen. Dus hier staat voor ons Doornfelder, aan die kant staat Riesling, Cabernet Cortus en Pinot Noir. En dit is natuurlijk onze locatie Langeberg, van Sint Martinus. Naast Kalkberg natuurlijk Veilen, wat natuurlijk onze bakermat ligt. Ja, is toch een beetje langzamerhand een beetje Zuid-Limburg geworden. En ja, we zijn natuurlijk midden in de pluk bezig. En eigenlijk voelt het ook een beetje ongemakkelijk, want ik ben hier lekker aan het socializen en in de kelder komen de druiven binnen. Dus ik denk dat ik daar ook wel snel naar huis ga, denk ik. Kijk naar de omgeving, weet je. Dit is Limburg en ik denk dat het alleen maar goed is dat je als Limburgse wijnboer laat zien hoe mooi Zuid-Limburg is. En ik vind het een eer dat iedereen hier te gast is bij Sint Martinus. Maar ik gun ook echt mijn collega's dat ze proef Limburgse wijn en ervaar gewoon hoe mooi het is. Want ik denk uiteindelijk dat wij goud in handen hebben. En met dit uitzicht, als ik hier ga zitten, ik zou eigenlijk 3 weken vrij willen nemen, maar dat gaat niet werken, want ik moet natuurlijk in de pluk. Maar ik denk als je hier zit, dat je wordt hier gewoon gelukkig, denk ik.